Goedemiddag dames en heren, welkom bij de rubriek van Frank van der Nieuwhuizen met de R van Rudolf. We zijn hier in Tilburg om de mensen te vragen wat ze van de lente vinden. En en passant vragen we ze ook nog even om een regel voor te lezen uit het gedicht Mei van Herman Gorter. Wat zijn eigenlijk jouw gedachten bij lente? Nou, ik voornamelijk dat de bloemetjes, zeg maar, dat die wel langzaam komen en dat de bomen weer die hele lichtgroene bladeren krijgen. Want In de zomer zijn ze die kwijt. Ja. Dus echt gewoon echt het begin van alles, zeg maar. De lente staat in het teken van de zon. Dus ja, ik vind het leuk als het weer goed weer wordt. De planten gaan weer groeien. Overal zie je groen. Mensen worden vrolijker. Je ziet weer andere kleding uit de kasten komen. Dus helemaal top. Als ik zeg lente, wat zeg jij dan? Zon en terrassen. Terrasjes en eigenlijk het einde van het schooljaar weer in aantocht. Dat is ook heel mooi. Dat is ook heel mooi. Ja, ja dat eigenlijk. Ja. Een nieuw begin. Een nieuw begin en bloemetjes en zon en fijne geuren in de lucht. Heerlijk vind ik dat. Ja, ja ik vind het gewoon prachtig. Die lekkere weer en de mooie meiden. Staan niet maar goed. Ja. Ja. Het lijkt wel of we een stuk jonger worden eigenlijk. Het is altijd lente in de ogen van de tandartsassistenten. Het is altijd lente. Een nieuwe lente en een nieuw geluid. Ik wil dat dit lied klinkt als het gefluit. Dat ik vaak hoorde voor een zomernacht in een oud stadje langs de watergracht. In huis was het donker, maar de stille straat vergaarde schemer. Aan de lucht blonk laat. Nog licht, er viel een gouden blanke schijn over de gevels van mijn raamkozijn. Dan blies een jongen als een orgelpijp, de klanken schudden in de lucht zo rijp. Als jonge kersen wen een lentewind in het bosje opgaat en zijn reis begint. Hij dwaalt over de bruggen op den wal, van het water langzaam gaand overval. Als een jonge vogel fluitend, onbewust van eigen blijheid om de avondrust. En menig moe man die zijn avondmaal nam, luisterde als naar een oud verhaal. Glimlachend. En in hand die het venster sloot, talmde een poze, wijl de jongen floot. Weet iemand wat op aard het schoonste is? Het allerschoonste? Welks gelijkenis? Hij ziet in alles wat hem vreugde geeft, waarom hij lief heeft wat rondom hem leeft. Waarom die rijke rijkdom en die vrouw en zichzelf, hoewel ze alle nauw. Weten dat ze iets zoeken dan een woord? Alleen, weet iemand dit, wel hoort. Het is waarom het kuiken zoekt te hen. Het kind op moederborst, waarom ik ben. Bang voor de winter en de herfst, de nacht van het jaar. Waarom een jong kind niet de pracht. Der sterren lief heeft, wel van vlam en vuur. Van een wit kaarsje met een klagetuur. Ligt hij op zijn kussen wakker, lang en met zijn ogen volgt hij het waaierend flikkeren. Het vlammetje brandt nog in zijn dromen voort. Het is waarom zang en muziek bekoort. Maar marmer, hij verschrikt en witte kleur. Ik rode rozen lief heb en een geur. Van blinkend fruit en verf van donzig ooft. Het is waarom een meisje een man belooft. Te stoven in haar armen en verlangt. Naar het warme, mooie huwelijksuur ze dankt. Hem voor zijn liefde. Of hij anders kon. Het is vuur, de warmte, het is de zon.